Hallo allemaal, mijn naam is Sander, ik ben van de Van Limburg Stirum Corps uit Wezen en leuk dat je weer kijkt naar deze nieuwe muziekvideo. In de vorige video heb ik laten zien hoe je aan de hand van fruit ritmes kan klappen. We hebben de peer, de appel en de sinaasappel gespeeld. En vandaag wil ik jullie laten zien hoe je op nog meer verschillende manieren op je lichaam muziek kan maken. En wij noemen dat een body percussion, dus daar gaan we vandaag mee bezig. Dus leg je huiswerk maar weer even aan de kant, want we gaan weer muziek maken vandaag. Oké, laten we beginnen. Je kan dus op verschillende manieren muziek maken met je lichaam. En we gaan beginnen met het klappen in de handen. En we noemen dat de clap. Nou, ik ga hem eerst even voorspelen en ik tel weer 4 vooraf, want we willen tegelijk beginnen. Komt-ie. 1, 2, 3, 4, clap. Nu gaan we die samen 4 keer achter elkaar spelen. Komt-ie. 1, 2, 3, 4, clap, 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 clap. Oké, laten we er weer een beat onder zetten. En dan gaan we deze regel volgens 4 keer samen spelen. Daar komt ie. Komt ie aan. 1, 2, 3, 4. Clap, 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 clap. Oké, nu hebben we dus de clap gedaan. Maar we kunnen nog iets doen met onze handen. En dat is namelijk het knippen in je vingers. En we noemen dat de snap. Nou, en sommigen zullen dat misschien een beetje lastig vinden, maar dat doe je dus net alsof je hem speelt. Ik ga hem eerst even voordoen. Ik tel 4 vooraf. 1, 2, 3, 4, snap. Dat is dus het knippen in je vingers. Oké, laten we die 4 keer samen achter elkaar spelen. Komt-ie. 1, 2, 3, 4, snap, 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 snap. Oké, laten we de beat er weer bij halen. Gaan we hem 4 keer spelen. Komt-ie. 1, 2, 3, 4. Snap, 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 snap. Oké, nu hebben we dus al meerdere variaties gedaan met de handen. We hebben de clap gedaan en we hebben de snap gedaan. Laten we die gaan combineren. Dus we gaan de clap en de snap afwisselen. Laten we de beat er weer bij halen. Daar komt ie. 1, 2, 3, 4. Clap, snap, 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 clap, snap. Oké, nu hebben we de clap en de snap al gecombineerd. Maar we gaan het wat moeilijker maken. Want we gaan er nog een variant bij nemen. We gaan namelijk naar de benen. En we gaan namelijk de boom erbij pakken. En die ga ik eerst even voor. Komt ie. 1, 2, 3, 4, boom. Je moet dus op je benen slaan. Aan de bovenkant van je benen. Nou, die gaan we nu 4 keer achter elkaar doen. Komt-ie. 1, 2, 3, 4, boom, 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 boom. Oké, die gaan we nu samen met z'n allen 4 keer spelen. Met de beat erbij. Daar komt-ie. 1, 2, 3, 4, boom, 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 boom. Clap, snap en de boom combineren. Daar komt ie. 1, 2, 3, 4. Clap, snap, clap, boom. Clap, snap, clap, boom. Clap, snap, clap, boom. Clap, snap, clap, boom. Oké, je gaat zien dat het al wat lastiger wordt. Want we hebben nu al 3 verschillende varianten. Maar we gaan er nog 1 laatste variant bij nemen. En dat is namelijk het stampen op de grond. De step. Die ga ik eerst weer even voor doen. Komt ie aan. 1, 2, 3, 4, step. Oké, die gaan we nu weer 4 keer samen spelen. 1, 2, 3, 4, step, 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 step. Laten we de beat er weer onder zetten. Gaan we die regel weer 4 keer doen. Daar komt ie. 1, 2, 3, 4, step, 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 step. We hebben nu 4 combinaties geleerd met de handen en met de benen. Weten jullie ze nog? De clap, snap, boom en de stamp. Laten we die achter elkaar gaan doen. Daar komt. 1, 2, 3, 4. Clap, snap, boom, stamp, clap, snap, boom,
Je merkt dat het al wat lastiger wordt. De clap, snap, boom en een stamp achter elkaar doorspelen is eigenlijk best wel ingewikkeld. Maar we gaan nu een liedje spelen waarin we de vier combinaties niet achter elkaar plakken. Nou, hier aan de rechterkant zie je wat je moet spelen. En we gaan dat twee keer doen. Daar komt ie. 1, 2, 3, 4. Clap. Snap, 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 snap. Boom, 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 boom. Stamp, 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 stamp. Clap, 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 clap. Snap, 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 snap. Boom, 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 boom. Stamp, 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 stamp. Clap. Oké. Dat ging op dit tempo volgens mij al aardig goed. Maar we gaan het wat lastiger maken, want we gaan het tempo namelijk verhogen. Daar komt ie. 1, 2, 3, 4. Clap, clap, clap. Snap, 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 snap. Boom, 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 boom. Stem, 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 stem. Clap, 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 clap. Snap, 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 snap. Boom. Boom, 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 stem, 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 clap. Maar we gaan hem nog iets lastiger maken, want we gaan hem nog iets meer versnellen. Daar komt hij weer. Daar komt hij. 1, 2, 3, 4. Clap, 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 snap, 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 snap. Boom, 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 stem, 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 clap. Laten we om af te sluiten nog een paar ritmes spelen. Daar komt ie. 1, 2, 3, 4. Boom, clap, snap, clap. Boom, clap, snap, clap. Boom, boom, clap, snap. Boom, boom, clap, snap. Stem, snap, stem, snap. Stem, snap, stem, snap. Boom, boom, clap, clap. Boom, boom. Oké, we hebben vandaag al verschillende combinaties gemaakt met onze handen en met onze benen. We hebben vandaag body percussion gespeeld. Maar je kan nog op veel meer verschillende manieren geluiden maken op het lichaam. Je kan bijvoorbeeld op je wang trommelen. Je kan ook op je borst trommelen als je dat wil. En je kan er zelfs bij springen. Nou, ga nou eens met de dingen die we vandaag geleerd hebben een eigen ritme maken. En wees creatief. Dan zie ik jullie graag weer in de volgende video en blijf vooral muziek maken. Tot de volgende keer!